Mr. Winterbottom. Wel, daar willen we wel even stop. Wat jokster, jongen. Dank je, James. Het haakgejocht, alsjeblieft. Ja. Sophie. Praat maar Fries, James. Wel, dat zie ik mij een gewone pikkenvoort. Ik denk van een champagne bij de piek. Een champagne bij de poort. Ja, dezelfde procedure als meneer, Sophie. Dezelfde procedure als alle heren, James. Sir Toby? Sophie van Gael. Admiraal von Schneider? Oh, maar dat beseft me zo weer. James. Oh, goed dan. Schuil! Monsieur Pomeroy? Wel, Sophie. Mr. Winterbottom? Zie je van de meerzalige liefjes. Zie je van de meerzalige liefjes die weer besturen. Die weer besturen. Ik verklaar je deze bazaar. Nou, als eerder. Een stukje vrij met Sophie. Ik denk dat wij wel porthak kunnen bij het fruit. Oh, nee. Dezelfde procedure als jullie, Sophie. Dezelfde procedure als alle heren, James. Oh.
zomer zijn. Wie alles je ja, wie al zijn. Admiraal von Schneider. Schuil! Monsieur Pommeroy. Mooi niet meer. Mooi niet meer. Mr. Winterbottom. Wel, James, het had een prachtig diner best. Oh, dat is heel moffelijk, ja. Ik denk dat ik mij maar even tel jou. Hoi, volle best. Heel even zitten, dan help ik jou eruit. Zat ik saai? Ik jou mij even tel. Ja. Dezelfde procedure als jullie en zo, hè? Dezelfde procedure als alle jaren, James. Wauw. Ik zal heel goed mijn best doen.